Er binnen nu al liekevolle ziekenbeesten binnenkamers in heel 2009. Deze zeehoenden hebben longwierms, daar ze flink ziek van worden. Nou, we weten wel, dat heb ik mijn onderzoek. Hier in Pieterburen hebben we dat aangetoond, dat toch alle vervuiling in de Waddenzee, en met name de PCB's, dat de weerstand voor de zeehoen net goed is en dat ze volle snelle ziek worden. En dat ze ook volle snelle ziek worden van wierms, zoals deze longwierms. Er moet zelfs een speciale tint aan te pas komen om alle zeehoenden te bergen. Een extra drukke tijd voor het centrum, maar er komt stiepen uit de hele wereld. We gaan oproepdienen onder zeezoogdierenmeesters uit de hele wereld. En we vregen om vrijwilligers. En we hebben dus nou vrijwilligers uit alle landen van de wereld. Uit Australië, uit Spanje, uit Amerika, uit Canada. Je meesten die hier komen om ons te helpen met het werk van de zeehoen. I don't know, they are very interesting. They are cute. And I don't know, I think they are wonderful. Deze zeehoentjes worden wel weer beter. Over 3 maanden worden ze uitzet.